We understood that we could die. It's scary a lot to have in 21st century war. Het is gewoon heel verdrietig en wij helpen graag mensen. It's really hard that my husband is still there. Мошек. It's not my language, it's not my country. It's very difficult for me. We need to build our future, maybe here, because it's more important for our children. Мені подобається, що тут люди дуже добрі. Так, я хочу повернутися в Україну. Nobody said it's gonna be easy here, and if I will cry, what's changed? Toen Poetin in februari Oekraïne binnenviel, besloot Margriet Verbeek uit Beest dat er iets moest gebeuren voor de honderdduizenden Oekraïners die op de vlucht sloegen. Met een bus vol spullen ging ze naar de grens tussen Polen en Oekraïne om hulpgoederen uit te delen en Oekraïners op te halen. Ook Anastasia Bondar ontvluchtte samen met haar dochter Alicia Oekraïne. My husband put us in a train and he just want to us be in safe. Sometimes I don't know what's happening now. I just read news and I see that my native town is bombing right now. Na een lange busreis werden de Oekraïners in een sporthal in Beest verdeeld over de gastgezinnen. Hele dappere vrouwen die hun mannen en ouders praktisch allemaal hebben achtergelaten. En willen proberen door hun verdriet hier iets moois op te gaan bouwen. When I just saw them, I know, I was crying. Yeah! We zijn met 2 personen uitgebreid en nou, het is heel leuk, het is heel gezellig en het voelt ook wel gewoon eigenlijk al heel snel best wel vertrouwd. Vanaf de eerste dag dat het in het nieuws kwam dat de oorlog startte, zaten wij op de bank huilend naar de beelden te kijken en we vonden dat zo ontzettend erg om te zien. Toen ben ik wel naar officiële instanties gaan kijken, alleen dan merk je dus dat dat best wel lastig is, dat dat lang duurt. En al die tijd zitten er wel mensen in een sporthal met kinderen. En dan denk ik van ja, dat vind ik te lang duren, dus dat wilde ik eigenlijk niet. Bij toeval kwam ik bij Margriet eigenlijk terecht, hoorde ik in het dorp iemand over zeggen dat zij het plan had om met een bus daar naartoe te gaan, om mensen op te halen. En toen dacht ik, kijk, dat is inderdaad korte termijn, snel mensen hierheen halen. Maar we hadden wel zoiets van, het heeft ook een impact op de kinderen. En ja, dat vonden we het allerbelangrijkste, om dat goed te bespreken. Toen zei mijn moeder zo van, en mijn vader, we gaan erover nadenken. En toen zeiden we willen graag helpen. Dus we doen het. Finally it will be safe. Finally it will be almost quiet. Anastasia weet nu dat de helikopters in de Betuwe horen bij Lego-oefeningen. Yeah, but it's really scary for us because when we saw something like that or we hear the sound, we're waiting for bomb. We spent about 14 days in the basement and we understood that we could die. Vooral voor haar dochter Alicia was die tijd in de schelpelder behoorlijk zwaar. Actually, I told her that yeah, it's actually a war, so it's really dangerous up there. So we need to stay here. We have some games for them because she was not the only kids. The only kid in this basement. Я, конечно, рада, что мы сюда приехали. Тут люди заботливые, веселые, но пересекать границу – это был просто ужас. У меня было в этом путешествии неприятных самых 2 вещи. Первое. Когда мы пересекали границу в Польшу, это просто там интервьюшечки, давайте мы пофоткаем вас, типа это. Зачем фоткать, пустите вы уже. Мы 3 часа стояли, вот именно стояли, много людей было, все друг друга зажимали, там дети уже сидели на полу, дети плакали. Дети устали, дети спать хотят, 3 часа стоять.
And it's really hard that my husband, he's still there, and today, actually yesterday, he called me and he told me that he returned to Mykolaiv and he would be a soldier. Конечно, но надо, чтобы он из дома вообще не высовывал. A few days ago, there was bombing one of our soldiers' barracks where they slept, and there were about 40 men who died. Димошек. Anastasia en Alicia willen zo snel mogelijk meedraaien in het Nederlandse leven. Daarom wil Alicia hier snel naar school, want ze is ambitieus. Я хочу стать доктором, анестезиологом. En Anastasia wil hier zo snel mogelijk aan het werk. Dat was de eerste wat zij zei bij mij in de auto. Waar kan ik werken, want ik wil niet profiteren van jullie land. En dat vond ik zo ontzettend knap en dapper, want ze had een reis van meer dan 10 dagen achter de rug. We don't want just have benefits here. We want to work. We want to be useful for you guys because you such support us. I will try. Taal is momenteel een grote barrière, al is Anastasia wat dat betreft al aardig op weg. Yeah, I know the word keypen. I know word ezel. En zo raken Alicia en Anastasia na 2 weken al behoorlijk ingeburgerd in de Betuwe. These people are not anymore stranger for me. They say oi, and I say oi. Ook Tanja Tatchenko stapte half maart op de bus richting de Betuwe. I'm here for 1 week. And it's easy on one hand and difficult on another because another culture, another rules. Tanja vluchtte vanuit haar geboortestad Poltava richting de Poolse grens. This was difficult because when you came from Poland, you was on border for 6 hours, staying by foot with all this mass of people. Tanja is de enige van haar familie die is gevlucht vanuit Poltava. Of course, I'm worried about all relatives that was staying in Ukraine because it's scary a lot to have in 21st century war in your country. Ondanks de eerdere dreiging kwam de oorlog in februari voor de meeste Oekraïners onverwacht. On 22 of February, I was on date. I was have flowers. And after the war came, and I was quickly do with my things, with my bags. I bring with me only one such small, because I was afraid that maybe untrained children or women not will have place to sit. All Ukrainian people here try to be more connected with each other because we need help from each other, we need advices to each other, so we try to be friends. Sun is shining, grass is green, so we can continue our life. In maart gingen er veel hulpgoederen richting Oekraïne. Toch ligt er nog genoeg in deze kerk waarmee Margriet een soort weggeefwinkeltje wil starten voor de Oekraïners in de Betuwe. Nou, dit is eigenlijk een beetje de opslag geweest, zeg maar, van de hele periode. Maar we konden niet alles meenemen in de bus naar Oekraïne, dus we hebben toen dit laten staan. En uiteindelijk is het nou misschien wel fijn dat we het nu hier hebben en in een winkeltje kunnen gaan zetten met z'n allen. Intussen wordt er in een leeg bedrijfspand hard gewerkt aan de opbouw van dat winkeltje. Fijn dat die mannen dat kunnen en willen, hè? Ja, want het is wel een hele klus inderdaad. En terwijl deze mannen die klus klaren, worden alle spullen overgebracht van de kerk naar een voorraadruimte naast het winkeltje. Maybe it's possible for 2 people and then clothes by clothes, food by food. Gek voor woorden. Ja. Maar zo snel als dit gaat is natuurlijk helemaal bizar. Heel mooi. In een tijd van 2-3 dagen hebben wij zo meteen een winkel. Ja. Een week later zijn alle spullen gesorteerd en is de winkel klaar om ingericht te worden.
Here you can see my work for today. I was put sizes and shoes for women, for men. Hey, Peter. Hey. Wat heb jij bij je? Een tapijtje. Oh, dat is mooi. Van onze zoon. Kijk, geweldig. Daar kom je goed voor pas. Alsjeblieft. Ja, Wat leuk. Ik hoop dat het past. Wat vind je ervan, van de winkel? Ja, indrukwekkend. Ze hebben eigenlijk amper tijd om verdrietig te zijn omdat ze heel druk zijn hier. Ja, dat is het ook. Er moet inderdaad flink doorgewerkt worden, want de opening van het winkeltje staat een week later gepland. Yes, too much work, but we're happy that it's going to finish. I like how it's going, and everybody that came say like, wow, what a great place here, and of course we all agree. Nou, we zijn 2 weken geleden begonnen. Toen stonden we in een kale, lege loods. En nou ja, mede door alle hulp van vrijwilligers en door de vrouwen zelf en de kinderen die meegeholpen hebben, hebben we dit zo mooi neer kunnen zetten. Ik denk dat het heel belangrijk is dat er zo'n plek is voor de mensen, omdat ze hier elkaar kunnen treffen. Dus een soort samenkomst, maar ook een beetje het ontzien van de gastgezinnen, waar ze natuurlijk allemaal verblijven. En ik kan me voorstellen dat het voor de mensen zelf, de gastgezinnen, maar ook de Oekraïense vrouwen, heel fijn is om een plek te hebben waar ze altijd terecht kunnen, waar ze een kopje thee kunnen drinken en met elkaar kunnen in principe huilen, praten, lachen, gewoon samen zijn. De Oekraïense dames in de Betuwe willen allemaal zo snel mogelijk aan het werk. Our Ukrainian people, they ask me about, do you heard something about this, when we can start work? Ja, daar lopen we nu tegenaan, want zo makkelijk is dat niet. Dat wordt wel heel erg makkelijk gezegd, maar dat is niet zo. Vertel eens dan. De registratie moet nog plaatsvinden bij het gemeentehuis. Als ik daar een afspraak voor wil maken, dan kan ik pas 21 april daar terecht om te registreren. Want dat moet met een tolk goedgekeurd worden. Vervolgens duurt het 2 weken voordat er een BSN-nummer beschikbaar is. Dus dan ben je al 5 weken verder. Maar Margriet is niet voor één gat te vangen en regelt bij de gemeente West-Betuwe al snel een soort collectieve inschrijving voor de dames. De gemeente West-Betuwe werkt goed mee. Ze zien ook de ernst van de situatie en ook de aantallen die er nu zijn en die wellicht nog komen. Okay, so that was the photo scan. That's done. Mensen zijn allemaal heel werkgierig en dat was ook een van de criteria waarom dat ze naar Nederland kwamen, omdat ze wisten dat hier werkgelegenheid was. De vorige week hadden we het over kleding, kleren. En ik wil nog even horen van jullie of je nog bepaalde dingen weet. Dan geef ik jullie ieder 2 kaartjes en dan leggen jullie de kaartjes bij de foto's. Marielle van Dun organiseert iedere woensdagavond een taalkring met een klein deel van de Oekraïense dames die in de Betuwe verblijven. Ze willen gewoon heel veel Nederlandse woorden leren. Toch doet slechts een klein deel van de totale groep Oekraïners mee aan de taalkring. Because a lot of our Ukrainian girls, they really want to go back in Ukraine to rebuild our country. But the small part of us, like 1 or maybe 2 person, they really understand we need to build our future maybe here because it's more important for our children. If I was like alone, single, without family, maybe I will go to Ukraine back. But now I understand I'm not alone. I have my daughter, so I need to think about her future at first. Anastasia wil zo snel mogelijk meedraaien in onze samenleving door te gaan werken. Maar daarvoor heeft ze wel een bankrekening nodig voor het loon. En het openen van die rekening wil maar niet lukken. Because I don't have an international passport. So the guys in one of bank, they said, okay, then you need to go to your assembly in Haag and take the special certificate with your photo. So we can verify you as a person. I said, why you need this certificate? Because it's going to be your last and first name said like in English letters. But I've been in your government. I have a BS number, so you know actually how my name write in English. Yes, but you still need this certificate. Yes,
Oké. Snoep. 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 Конфетки будет snoep. Then the next day we came the same bank and they said, sorry, we can help you to open an account. We said, okay, but we will have this special certificate. They said, yeah, but it's not work. This week it doesn't work. What? so yeah, it's really confused us sometimes. And you keep on smiling, but Yeah. don't you sometimes want to cry? No, because it's, well, nobody say it's gonna be easy here. And if I will cry, what's change? Nothing. Wat weten jullie al van eten? Чеснок, кнофлок. Я в Україні жила на кордоні з Російською Федерацією. Це Сумська область, місто Конотоп. Мені дуже подобаються уроки нідерландської мови. Я їх дуже чекала і мала великі плани, тому що я планую працювати в Нідерландах, і без знання мови це дуже тяжко зробити. D is van dolfijn. Je ziet heel duidelijk gradaties in mensen. Mensen die gewoon helemaal murf zijn. En die zoiets hebben van, laat mij maar met rust, weet je. En je hebt mensen die zoiets hebben, ja, maar en mij gaat het lukken, weet je. Вдома я працювала лікарем, гінекологом та лікарем ультразвукової діагностики. Апельсин. Апельсин. Синус, Це дуже гарне питання. Я його задаю собі кожного дня. Я розглядаю різні варіанти. Так, я розумію, що спочатку мені не вдасться працювати в Нідерландах лікарем, але я готова до навчання, готова удосконалювати свої знання та, можливо, навіть обрати нову спеціальність. Deze gaan het redden, dat weet ik wel zeker. En ik hoop van harte dat ze terug mogen. Niet voor mij, maar voor hun. Alhoewel, als ze daar komen, ja, dan weet je ook niet wat ze allemaal tegenkomen weer. Anastasia heeft regelmatig contact met haar man die in Oekraïne is achtergebleven. Привет! Слава Україні! Героям слава! Як справи? Дуже добре. Дуже добре. Аліса, сонечко татове, я так скучив за вами, за мамою, за тобою. Ти знаєш, що я за вами скучив? Я за вами. Artem, de oudere broer van Alice, verschijnt vandaag ook voor de webcam. А до мене зовсім випадково Артем приїхав. Клас! До речі, твій братик може похизувати, знаєш чим? Чим? Ти що, я в Польщу поступив? Коли пакуєш валізки. Ook Anastasia heeft een verrassing. Прийшло сьогодні листа, пішла перевірити пошту. Дивлюсь, а там лист від Нідерландського банку. Я думаю, я ж намагалась відкрити рахунок, думаю, можливо, вони сказали, що дзвоняйте, як завжди. Але вони прислали мені моє сальдо, мій баланс. Тобто в мене є рахунок. О, все. Значить, ти вже можеш відновити свою економічну діяльність вже. Так, тепер буду справжнім громадянином країни з аккаунтом. У меня как бы двойное чувство, два чувства одновременно. Одно чувство, мне, конечно, очень грустно, что вы далеко, что моя семья далеко. А другое чувство, я доволен, что моя семья в безопасности. Дуже добре, в мене є контракт. Аліса, можеш дати мені там файл? Похизуйся. Не, ниже лежит на книжечке. Не конвертка, а файл. Угу. Та-дам! Та-дам! Справжній контракт. Я нормально отношусь, если ты сможешь как человек реализовать себя, полноценно реализовать себя в Нидерландах, я считаю это хорошо. Я ничего плохого в этом не вижу. Вот. Но сначала мы должны победить.
Сначала мы победим. И, в принципе, я не вижу ничего плохого, если вы будете там и ты сможешь себя реализовать. De man van Anastasia laat zien hoe grote delen van het land inmiddels bezaaid liggen met granaten en explosieven. В Николаеве ситуация тяжелая, потому что даже сегодня я слышал взрывы, и среди ночи я проснулся от того, что взрывная волна ударила в дверь. Двери целые, но я проснулся от того, что была взрывная волна. Дверь, от того, что дверь стукнула. Ничего не разрушила, но я проснулся от взрывной волны. Ondanks die dreigende situatie blijft Anastasia zich richten op de positieve dingen. Да, главное, чтобы не было этих сирен, чтобы вы могли нормально в квартире там пересидеть и не убегать никуда. Так что так. Ладно, нам нужно это вот заканчивать, потому что лисенку нужно готовиться. Да, все. Пока-пока. Мы скучаем, все. Пока-пока. Завтра наберу тоже. Пока. Пока. Пока-пока. Пока-пока. Ook na de busreis van Margriet in maart zijn er nog Oekraïners naar de Betuwe gekomen. Begin april krijgt Truus van de Boogaard uit Tricht een telefoontje van Margriet of zij een stel kon opvangen dat zou aankomen op station Geldermalsen. We hadden afhankelijk gezegd, 3 personen ongeveer, want dat zouden we wel achter- en in huizengedeelte kunnen realiseren. Maar het gezelschap van een moeder met 2 kinderen breidt zich langzaam uit. Toen belden ze onderweg al van, er is nog een jongetje bij en dat is een weesjongetje. Is dat goed? Ja, natuurlijk is dat goed. Ga je geen nee zeggen natuurlijk. En daarmee hield het nog niet op. Toen belde Margriet, in plaats van 4 is er ook nog een oma bij. Is het een probleem? Nee, laat maar komen. De mensen zijn helemaal verreisd en ze hadden 6 dagen erover gedaan om hier te komen. Дуже важка в нас була дорога, ми сюди добиралися 6 днів, діти боліли, тому що ми виїхали, у нас було тепло, а приїхали в Польщу, там був мороз -10, похворіли діти і взагалі дорога дуже важка, далеко їхати. Voor de opvang van die 5 personen verzond Truus een praktische oplossing. Boven de helft van het huis boven is voor hun en de andere helft voor onze eigen kinderen. En wij gaan gewoon in de kamer slapen. En alles verliep prima, alhoewel oma vanaf het begin had gezegd niet te lang te willen blijven en tijdens het verblijf in de Betuwe ook nog eens flink ziek werd. Op een gegeven moment heb je door, ze is ook nog ziek gewoon van heimwee. Ja, we gaan inpakken. Artem? En daarom gaat dit gezelschap eind mei terug naar huis. Als eerste van de Oekraïners in de Betuwe. Дуже добре вона їде, дуже хоче додому. Скучила вже за всіма рідними. Truus en haar man brengen hun gasten nu zelf terug naar Oekraïne. Doei! En daarna zal het best even wennen zijn. Kijk, je hoort van de oorlog en je volgt het. Maar straks zitten daar mensen die jij gewoon bent gaan houden. Die zijn in dat land. Dus dan is het natuurlijk toch wel wat extra spannend. Goedemorgen. Op basisschool De Lingelaar in Beest zit een groot deel van de Oekraïense kinderen die in de Betuwe verblijven. Ze krijgen voornamelijk taalles. Het is zoeken, maar ik merk wel dat de kinderen het heel fijn vinden om naar school te komen. En dat ze ook echt daadwerkelijk echt de Nederlandse taal ook echt leren. Wonen. Ik woon in een huis. Ik woon in een huis. What is that? That is headquarter. What is that? That is the bank. It's not my language, it's not my country, it's very difficult for me. Yeah. En hoe mengen ze met de Nederlandse kinderen? Nog niet echt veel, omdat ze hier natuurlijk alleen... de Oekraïense kinderen zitten hier en ze krijgen geen les met de Nederlandse kinderen. En daar zou misschien nog wel een stukje winst uit te halen zijn, dat er wat meer gemengd kan worden. En tijdens de pauze op het schoolplein? Ook niet, die hebben ook los speeltijden. With Ukrainian children, it's the best. Because when you are with Dutch people and children and you're
Dutch classmates. It's not very cool when you are with your Ukrainian people or classmates. It's very cool because you are like in home. We zijn eigenlijk pas net gestart en dat moet zich nog allemaal ontwikkelen. Er zijn er die terug willen, maar er zijn er ook die zeggen, hier ligt onze toekomst. Ja, dat klopt. Ja, het is nog heel erg onzeker. En ik denk ook dat het afhankelijk is hoe lang die oorlog gaat duren in Oekraïne. Want hoe langer het duurt, ja, hoe meer ze je gewend raken. I miss it. I want home. I want to go home because it's my home. So you're not thinking about staying here, maybe? No. You'd rather go back? It's very beautiful country, but I don't want. Ну, мені подобається, що тут люди дуже добрі. Так, я хочу повернутися в Україну. Але мама говорить, що в нас є інші плани. Anastasia is aan de slag gegaan als administratief medewerker bij een bedrijf in auto-onderdelen. This one is like totally new items. It's what our company produced. We have a lot of factories in Poland and Serbia, and when you realize that you are producing something, so you can tell that you are not a third-party company anymore. So you're really creating something. You're proud of this company, aren't you? Yeah, and it's really nice to be like a member of this, I don't know, a part of this big company. In de Oekraïne had ze al een logistieke functie, spreekt vloeiend Engels, werkte daar voor een Amerikaans bedrijf. Onze voertaal is Engels en van daaruit konden we kijken of we een functie voor haar konden verzorgen. I'm feeling like I'm a real professional here. So they not just say, okay, this girl from Ukraine, we just want to help her, but I have a real interview, and when they realized, so wow, she really can be useful for our company. I had experience. I worked in American company, so also I work with the auto parts. So I think I know a lot. Yeah. As a girl, yeah. For the girl, I know too much about the cars. You can repair your own car. Yeah. And how is it for you to work in a man's world? Oh, actually, it's pretty nice. It's much easier than work with women, so because they really nice to me and they try to help me. Wat ons betreft zijn we heel tevreden met hoe ze presteert en ligt daar wel een toekomst voor haar. Everything become more better, like step by step. I build my future here. So you're probably becoming a Betuwnaar. I hope so. Yeah. Or you are one already. I think I'm one already.